Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor keuringen. Want er zijn aangeschoven van de Nederlandse Algemene Keuring. Ten eerste Ad Violen. Ja, dankjewel. Ad, van harte welkom. Ja, dankjewel, en Pierre Buik. Zeg ik dat goed, Pierre? Of is het Buik? Buik. Ja. Maar je schrijft Buik? Ik schrijf Buik. Oké. Ad, de NAC. Ja. Waar zit die? En wat doet... Nee, eerst over jezelf. Waar kom jij vandaan? Ik kom zelf uit West-Brabant. Ik werk inmiddels sinds 1983 bij de NAC. En ooit is begonnen op het kantoor in Goes. En daarna, na de fusie, zijn we met z'n allen zeg maar verhuisd naar Emmeloord. Maar voor de buitendienst had dat niet zoveel effect, omdat wij vanuit de regio werken. Dus nu nog steeds bij de NAC, nu als regiomanager. Van? Team Welk? Zuid. En Ja, en is, Team Zuid even ongeveer dat toe. is vanaf de Haarlemmermeer, Utrecht en Gelderland en alles wat eronder zit. Dus ook Limburg, Brabant, Ja. Zeeland, Ja. zo. Ja. Dan rij je nogal wat kilometers, Ik rijd denk ik. behoorlijk wat kilometers. 50.000 ongeveer per jaar. 50.000 per jaar, goed. Ja. Nou, en Pierre, waar kom jij vandaan en waar woon je? Ik woon in Filipijnen. Ik werk sinds 1990 bij de NAC. Vanuit de woonplaats en Oost-Zeevlanden en West-Zeevlanden en nu weer terug Oost-Zeevlanden. Dus je hebt tot dit jaar in het westen gewerkt Ja. en nou in Oost-Vlaanderen. Ja. Helemaal goed. Ja. De NAC, wat is de doelstelling van de NAC? Ja, de NAC staat voor de Nederlandse Algemene Keuringsdienst voor pootaardappelen en zaaizaden. Want we hebben meerdere NAC's, maar goed, wij zijn dus van de akkerbouwgewassen. En de NAC die heeft als doelstelling eigenlijk het bevorderen van het gebruik van goedgekeurd teeltmateriaal, dus goedgekeurd zaaizaad en pootgoed, en dat doen we door middel van keuringen. Daarnaast houden wij toezicht op de wetgeving die ons is opgedragen vanuit de overheid. En wie is jullie overheid? Onder welk ministerie We vallen vallen jullie? onder het ministerie van LNV, dus Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit. Oké, en Pierre, jij mag dan door het veld lopen natuurlijk. Hoeveel keurmeesters zijn er bijvoorbeeld in Zeeuws-Vlaanderen? In Zeevlanden tijdens de veldkeuring zijn er 5 keurmeesters. Die zijn vast in dienst? Die zijn op dat moment vast in dienst. Ja. Maar van de 5 zijn eigenlijk ook 2 die andere werkzaamheden nog doen. Oké. Buiten de veldkeuring om. Dan grondbemonstering. Dus zo gauw de veldkeuring gedaan is, gaat één van die 2 gaat in ieder geval in de grondbemonstering. Ja, ik snap het, ja. En Nat, hoeveel keurmeesters heb jij dan? Op dit moment is ons team bestaat uit 18 vaste medewerkers. En daarnaast maken wij ook gebruik van wat tijdelijke medewerkers. En dat zijn er ongeveer in het seizoen 15 tot 20, een beetje afhankelijk van het werkaanbod. Ja. Nou, ik dacht eerst altijd dat de NAC alleen maar keurmeesters in dienst had, terwijl ze door die velden liepen. Maar dat is helemaal niet zo, want jullie beginnen al in het najaar. Pierre, vertel, wat moet er in het najaar gebeuren met de percelen voor volgend jaar? Daar moet dus voorafgaand aan de pootgoedteelt moet er een AM-vrijverklaring zijn, dus aardappelmoeheid vrijverklaring. Dus dan moeten er monsters genomen worden en die worden dus het jaar voordat de aardappelen er komen, worden die het hele jaar door kunnen die genomen worden. En Nat, waar worden ze dan op gekeurd? Begrijp ik in Emmeloord? Ja, de monsters die zeg maar onze buitendienst neemt, die worden getransporteerd naar Emmeloord toe. Daarna worden ze een poosje gedroogd, de grond wordt gedroogd en daarna worden de monsters gespoeld. En dat spoelen dat vindt plaats in een eigen ontwikkelde machine, waarvan we eigenlijk het organisch materiaal, dus het vuile materiaal, scheiden van de aardappelcisten. Daar is een mooi filmpje van. Dat is een mooi filmpje. Nou, dan zullen we even gaan kijken dan.
Ja, ik zag een aantal bewerkingen van de spoelmachine. Ad, kun je het even toelichten wat we nou gezien hebben? Ja, ik kan het even laten zien. Nou, de spoelmachine hebben we zelf ontwikkeld in eigen beheer. En wat we daarin doen is eigenlijk het zand scheiden, zeg maar, van het organisch materiaal. Dus dat doen we door middel van een soort centrifuge die wat op en neer gaat en het monster spoelt. Het zware zand, grond, klei, dat zinkt naar beneden. Het organisch materiaal blijft drijven. En dat proberen we daarna te scheiden. De cisten blijven ook altijd drijven, die aardappelmoeheid-cisten. Maar die zijn gedroogd, die zijn wat lichter. Die hebben een ander soort gewicht dan dat zand. En die proberen we ervan te scheiden vanuit het water. Dat vangen we op in de zeef. En daarna wordt het onderzocht onder een microscoop door de dames. En de cisten die mogen er niet in zitten. Nee, mogen en wat zijn dat cisten? Aardappelcisten zijn eigenlijk dat zijn cisten die in de grond zitten. Daar hebben we 2 soorten van. Globodera rostogiensis en Globodera pallida. Dat zijn wat schadelijke cisten. Die tasten eigenlijk in de cisten, een soort eitje. Er zitten wat larfjes in. En die larfjes die worden gelokt door de stoffen die die aardappelplant uitscheidt. En dan gaan die larfjes dringen de wortel binnen en daardoor wordt de groei verstoord van die aardappel. Dus dan groeit hij minder goed. Dus het is een schadelijk organisme daardoor. En als dat gevonden wordt, die cisten in het monster, dan gaan we kijken of de inhoud levend of dood is. Is de inhoud levend, dan wordt er een strook besmet verklaard waar dat monster is genomen. Is de inhoud dood, dan wordt het gewoon vrijgegeven voor de teelt. En kan die boer dan nog iets aan doen dan, als er wel levende cisten in zitten? Ja hoor, die kan daar wat aan doen. Die kan in ieder geval een resistente ras telen, maar hij mag er sowieso geen pootgoed op telen. Dat maar is wel voor consumptie? Wel voor consumptie aardappelen, ja, dat klopt. Ja, dat is helemaal duidelijk. En Pierre, dus in het najaar begint die test voor de aardappelmoeheid. Hoe ga je dan verder in het vervolg als keurmeester? Ja, dan krijg je dus de aangifte. Dus als ze vrij zijn van aardappelcisten, dan mogen ze daar dus pootgoed op zetten. En dan gaat het traject in gang dat de teler dus zo houdt dat hij te velden kan. Begint hij te poten. En dat is in het voorjaar ongeveer? En dat is in het voorjaar, Ja. Dat is in het voorjaar. En dan met aangifte. En na de aangifte moeten wij dan wachten tot begin juni. Dan begint de veldkeuring. Ja, maar komen we straks zo. Eerst het poten, hè? En ongeveer poten, wanneer is dat ongeveer? Dat is meestal april. Ja. April is een beetje. Vroeger persoonlijk durft het nog een keer maart te zijn, maar ja, daar komen ze toch een beetje van terug. April. Nou, dan gaan we weer kijken, want we hebben daar een mooi filmpje van de Bruikeren. Hè? Daar zijn we geweest. RTV Scheldermond was erbij. Daar gaan we even naar kijken. Ja. Het pootgoed. Een aardappel van vorig jaar. Kun je die er even bij nemen? Ja, we hebben hier een voorbeeldje leggen. Deze aardappel die is van het oogstjaar 2017. En wat is er sindsdien mee gebeurd? Deze aardappel die is bewaard bij ons. Die is in geconditioneerde bewaring bewaard op 3 graden Celsius. Zodat de aardappel niet gaat kiemen. En een aantal weken geleden hebben we die uit de koeling gehaald en is die gaan opwarmen. En dan zie je hier mooie kleine witte puntjes komen. En dan zie je dat de aardappel klaar is om in de grond gestoken te worden en te starten met groeien. En wanneer heeft je dan voor het eerst het licht weer gezien na de winter? Ik denk 3 weken geleden hebben we hem uit de koeling gehaald en is die opgewarmd. Oké. En wat gaat er nog bij als je dit dus plant? Ik zag je met vloeistof net bezig. Ja, klopt. Ja. Je doet allerlei middelen erbij om ziektes tegen te gaan en om luizen te bestrijden. En ook meststoffen voeg je toe om de start van de aardappel zo goed mogelijk te maken. Nou Pierre, de Bruiker heeft natuurlijk prachtig toegelicht wat er bij gaat en zo en noem maar op. Hoe is jouw werk dan verder als keurmeester? Nou dan, als ze dus gepoet zijn, dan is het voor ons de velden even wachten tot we de eerste veldkeuring kunnen beginnen doen. En wanneer is die ongeveer dan? Dat is meestal de eerste veldkeuring, dat begint meestal de eerste week van juni. Dat is een beetje afhankelijk van de groeisnelheid, de tijdstip van poten. De vroegere rassen die zullen meestal komen iets sneller boven. Maar je moet natuurlijk toch een bepaald volume hebben. En de teler moet ook de mogelijkheid gehad hebben om al 1 of 2 keer erdoor gereden te zijn. Want wij kunnen er wel, zo gauw zou wij wat zien, er gelijk in vliegen, maar dat heeft natuurlijk geen zin. Nee. Dus eerst doet de boer, die doet met machines kijken, met mensen op machines kijken welke planten slecht zijn. Die worden eruit gehaald. Ja. En dan kom jij. En hoeveel keer doe je zo'n veldkeuring dan? Wij doen 2 tot 4 maal veldkeuring. Dus wij komen ongeveer rond de gemiddeld 3,5 week komen wij terug. En hoeveel hectare moet je dan ongeveer doen?
Ja, wij hebben rond de 650 hectare, zeg maar. Nou, dan ben je een grote boer dan. Ja, als je... ja, we zijn grote boer. Oké, maar zullen we even naar het filmpje kijken? Ja hoor. Oké. Wat is er sindsdien gebeurd met het telen van aardappelen? Nou, de aardappels zijn sindsdien boven gekomen. En ze groeien hard door. De laatste weken is het heel erg droog, dus nu komen ze tot stilstand. En dus te hopen dat ze deze stand behouden en dat ze niet afsterven. Waarom wordt er hier niet beregend? In dit gebied heb je heel veel zout water en dat kan je eigenlijk niet beregenen. Daarnaast mag je met poters niet uit oppervlaktewater beregenen, dus dat gaat gewoon niet. Jullie rijden hier ook met machines. Welke machines zijn dat? Ja, klopt. Ja, dat zijn selectiemachines, zeg maar. Je moet zo zien, zeg maar, zij halen de viruszieke planten eruit. En als er nou een viruszieke plant in blijft staan en er komt een luis op en die prikt de viruszieke plant aan en je springt naar een andere plant, die prikt die weer aan, dan wordt die plant besmet. En dan moet je zien te voorkomen. En nou Bert, aardappelen worden hier op het veld ook gekeurd. Welke instantie doet dat? Dat is de NAK. Om de 14 dagen komt er een keurmeester die loopt door het veld. En als er te veel zieke planten in zitten, dan kan hij ze declasseren of afkeuren. En dan moet je zien te voorkomen. Dus daarom rijden we met die selectiekar rond om zo gezond mogelijk pootgoed te behouden. Oh, hier Jan. Hier hebben we een bacterie. Nou Pierre, selecteren is echt zoeken naar speld in een hooiberg. Is dat wat voor teken is dat? Ja, dat is een goed teken. Dat er dus niet te veel bacterie in zit. Dat mag er dus ook niet in zitten. Want hoe meer bacterie erin zit, hoe lager de klasse met eventueel kans op afkeuring. Dat kost geld. Dat kost zeker geld, want dan wordt het van pootgoed wordt het in één keer consumptie. Oké, dus dan moet de slechte eruit. We hebben er hier eentje gevonden, een slechte. Kun je hem eens even aanwijzen? Ja, hier staat hij. Hier staat hij, een bacterieplant. En hoe zie je dat nou? Hoe zie je dat nou, dat verschil? Dat zie je dus, heeft een donkere kop. En wijs maar even af. kijk, hier heeft dus een donkere kop. En dat is dan typisch voor bacterieplant. Sommigen die uitzien met een donkere kop, andere die staan echt helemaal met gele bladeren. Dus het is ook een beetje rasafhankelijk. Ja, en zie je dat nu ook aan de aardappelen dat hij ziek is? Nee, aan de aardappel zie je het dus niet. Je ziet het alleen aan de stengel. Aan de stengel. Dus die is helemaal zwart. En door de droogte nu is die ook helemaal verdroogd. Dus maar de knol zal er niet meer aan groeien. Of tenminste toch zeer minimaal. Kost heel veel opbrengst. En kunnen deze nou ook de anderen besmetten? Dat kan dus door bacterie, kan door de grond, via de grond verplaatst worden. En wat gaan jullie dan onderzoeken in het laboratorium? In het laboratorium wordt er dus onderzocht met DNA of er dus bacterie in zit. Dus dat doen ze aan de knol. Ja, de netwerk. Nou Pierre, dat was een bijzonder interessant filmpje. Maar heel verantwoordelijk werk wat je doet. Maar wat gebeurt er nou als de NAK een perceel pootaardappelen afkeurt? Voor pootgoed. Wat gebeurt er dan? Ja, dan wordt het consumptie. Dan kan het dus niet meer in het pootgoedcircuit. Dus dan wordt het het wezen in de consumptie komt dan terecht. En kost dat de boer geld dan? Dat kost heel veel geld. Want als we het van tevoren zouden weten, dan hadden ze natuurlijk geen pootgoed gezet. Want dan moet je onderzoeken komen eraan, keuringskosten. Dus een consumptieboer die heeft die niet. Dus, Oké, maar en wat is dan ongeveer het verschil tussen een perceel pootgoed wat betreft opbrengst ten opzichte van consumptieaardappelen en de opbrengst in geld? Kun je dat ongeveer zeggen? Ja, ruwweg kun je toch zeggen dat er dat wel met factor 3 dat de consumptie een derde opbrengt van het pootgoed. En daar zit hem in de opbrengst, 30 ton of zo, pootaardappelen? Pootaardappelen, zeg 30, 40 ton, dat moet kunnen. En consumptie? Consumptie, daar zit je ongeveer op 50, 60. Okay. Maar je moet niet de prijs vergeten natuurlijk. Ja, daar moet je in calculeren. Dus als jij ze goedkeurt, of jullie dan zijn ze heel blij met jou? Dan zijn ze blij met ons, ja. Heel goed. Ja. Nou, daar valt toch ook kwijt om. Iedereen blij. Ja, precies. Ad, we komen eventjes op de aantastingen van die aardappelen. Er zijn verschillende methodes voor, maar geef eens een korte toelichting welke aantastingen in pootaardappelen op kunnen treden. Nou, wat wij doen eigenlijk, er zijn er heel veel natuurlijk, want er zijn heel veel boeken over geschreven. Maar goed, wat wij onderzoeken is vooral na de
oogst nemen wij monsters. Monsters van 200 knollen per 6 hectare. Die worden getransporteerd naar Emmeloord, naar ons laboratorium. En daar worden ze onder andere onderzocht op allerlei virussen. En op allerlei bacteriën en ook nog wat nematoden. Onder andere de virus is onder andere de ei-virus wordt getoetst. Dat is een vorm van een virus waar de plant minder goed doorgroeit. Maar we onderzoeken ze ook op verschillende soorten stammen van bacteriën. 4 Avinia's, 4 verschillende. Daarnaast doen we ook nog een toets op bruinrot en op ringrot. Dat zijn 2 zogenaamde quarantaineziektes. Dus die mogen eigenlijk in Nederland niet voorkomen. En als laatste doen we steekproefsgewijs, of dat hangt een beetje van de situatie af, onderzoeken wij ze nog op nematoden. Het wordt een knobbelaaltje. Dus dat is Shitwoodi, Melodogius shitwoodi. Hoe heet dat Lans? Melodogius shitwoodi of Fallax, dat is een wortelknobbelaaltje. Oké. Dat is ook weer een nematode, een aaltje wat in de grond voorkomt, een schadelijk organisme. Dus het is eigenlijk een hele wetenschap. Het is een hele wetenschap. En dat wordt ondersteund door het filmpje wat we nu even gaan zien. Helemaal goed. Een fragment ervan. Ja, mooi. Oké, ja, dat was het filmpje over het laboratorium in Emmeloord. Nog iets aan toe te voegen had? Ja, ik denk dat het mooi is om even te vermelden dat we een jaar of 4, 5 geleden begonnen zijn eigenlijk met de zogenaamde combinatietoets. Dus dat wij aan 1 aardappelknol allerlei ziektes kunnen vaststellen. Daar waren wij vrij uniek in de wereld. Je ziet langzamerhand dat dat wel wat wordt overgenomen door andere landen, maar de start was eigenlijk en de ontwikkeling hebben wij zelf gedaan. Dat is wel mooi om even te vertellen. Ja, helemaal goed. Maar nou Pierre, hoe word je nou keurmeester eigenlijk van de NAC? Hoe is het bij jou gegaan? Ja, hoe word je keurmeester? Je moet dus sowieso de selectiecursus voltooid hebben. En die moet je gehaald hebben natuurlijk. En wat is je vooropleiding? Na de lagere school, na de basisschool? Ja, dan heb ik HAVO gehad. Die heb ik overigens niet afgemaakt. Jij liep liever door het veld, ik ben naar de landbouwschool gegaan.
Ja, na de landbouwschool heb ik nog wat andere jobs gedaan. Maar ja, het was niet echt... Jouw ding niet? Niet echt mijn ding, Nee. laat ik zo zeggen. Dus dan heb ik die selectiecursus gedaan en dan werd er dus gevraagd voor een keurmeester. Ja, dat leek me wel wat. Dus dan een traject ingegaan. Toen was het overigens nog anders, want tegenwoordig zit er een opleiding van een jaar zit er ongeveer aan vast. Oké, dan gaan we naar Ad. Ad, hoe is het bij jou gegaan? Je bent eerst keurmeester geworden voordat je regiomanager werd. Ja, ik heb ook wel een aantal stappen doorlopen. Ik ben begonnen op de administratie in Goes. Daarna ben ik het veld ingegaan, veldkeurmeester. Daarna ook partijkeurende keurmeester. Toen hoofdkeurmeester en nu eigenlijk rayonmanager bij de NAC. Oké. Nou, we hebben ook een mooi filmpje over de keurmeesters. Zullen we daar nu even gaan kijken? Helemaal goed. Ja. Nou, dat was een prachtig filmpje, een promotiefilmpje voor keurmeester voor de NAC. Klopt. Hoeveel vragen jullie er in de naaste toekomst? Nou, we hebben op dit moment natuurlijk, zoals in heel de landbouw, te maken met de vergrijzing. Een groot gedeelte van onze keurmeesters die is boven de 50 plus. Dus ik denk dat dat ongeveer 70% is. Nou, we zijn nu bezig eigenlijk om de verjonging door te gaan voeren. En wat ons eigenlijk wel een beetje hoopvol stemt, is eigenlijk dat er op de landbouwscholen en de hogere landbouwscholen enzovoorts wat meer belangstelling is voor de plantenteelt. Maar goed, daarnaast is het zo dat er meerdere bedrijven in diezelfde vijver aan het vissen zijn. Ja. Dus dat is voor ons altijd wel even de uitdaging om juist daar de goede mensen uit te halen en te kunnen krijgen. Want je moet, Pierre, wel een affiniteit hebben met de agrarische sector, hè? Dat is zeker. Dat wordt wel echt op prijs gesteld, laat ik zo zeggen. Ja. En dan uiteindelijk, als alles goed is, dan krijgen die aardappels een diploma. En dan noemen jullie certificaat. Dat noemen wij inderdaad een certificaat. Nou, en pas vernieuwd, begreep ik? We gaan het pas vernieuwen, ja. Binnenkort wordt het is inmiddels al wat geïntroduceerd. We hebben nu ook het logo van de Europese Unie erop staan. Dat was voorheen niet het geval. Maar goed, ook in Europa vindt er een stukje uniformiteit plaats. En daardoor is de layout iets veranderd, maar dat krijgt een iets andere uitstraling dan voorheen. Ja. Nou, nog de laatste vraag, Pierre. 2018, 2019. Vergelijk die jaren eens met hoe dat gegaan is met opbrengst en zo. Ja, het waren droge jaren. Ja. Vorig jaar was echt droog. En, we konden ze hier in de Zuidwest echt niet mee met de kilo's. Nee. En van het jaar zijn er toch duidelijk goede opbrengsten. Dus ondanks dat het wel wat droog geweest is, misschien toch op tijd een buitje regen gehad. Dus over het algemeen zal dit jaar veel positiever zijn qua opbrengst dan het vorige jaar. Nou, dat is helemaal goed om het zomaar eens af te sluiten, denk ik. Ja. Zullen we het daar wel laten? Ja. Nou, dan ga ik afsluiten. Beste kijkers, vooral jongeren hebben natuurlijk ook gekeken. Jullie weten de weg nou naar de NAC in Emmeloord of bij onze keuringsmensen van de NAC. Om je op te geven om eens een keer te komen kijken hoe dat in het veld werkt. Veel succes, heren. Ja. En hartelijk dank. Ja, dankjewel. Ja. Het was me zeer aangenaam. Bedankt voor de uitnodiging. Ja, graag gedaan. En jullie voor jullie komst. Dank u wel.